Die krijg je van mij nou de inlogcode dat je hem aanstuurt mij op Edefries komen kennen. Houtje. Dank u wel. Isabel. Nou, dankjewel. Ik vind in elk geval heel mooi dat het onderwijs in het Fries, het cursusaanbod in het Fries, weer een stap vooruit maken had. En dat het Fries jet bij de taal die je op de meest moderne manier leren kennen. En ik denk dat dit ook weer een mooie stap vooruit is en echt een aanvulling voor mensen die je moet waanden binnen. Kijk, dit vind ik ook zo mooi, hè? Als je dan beweegt, dat je dan die woordjes aan zet. Dat vind ik echt zo, dat is zo knap gemaakt. Hè? Het mooie is dat je dit natuurlijk over de hele wereld kunt doen. We hebben het nu ook weer gezien, Friesen are everywhere, zal ik maar zeggen. En dat maakt natuurlijk de toegankelijkheid van zo'n site ook voor heel veel mensen heel groot. Heel veel succes ermee natuurlijk en ik ga er in ieder geval zelf gebruik van maken. Nou, we gaan al praten dat we inderdaad over een paar onderwerpen, dat zullen we wel eens even op deze manier horen praten kennen. Maar Isabel hield het meer Fries geworden erin, want dat is natuurlijk de sport. Maar ik denk dat het best wel heel veel mogelijkheden biedt. Dus een hele grote succes ermee en ik denk echt wel dat dit een stap vooruit is.